Goedenavond, zondag 12 september. Een overzicht van het nieuws in deze provincie van vandaag. In de Bonifatiuskerk in Kwadendamme werd vandaag een mis gehouden in het Pools. Om ervoor te zorgen dat seizoensarbeiders zich welkom voelen, wordt er jaarlijks zo'n Poolse plukviering georganiseerd. Vandaag is Poolse mis geweest voor seizoenplukkers en ook voor mensen uit Polen die hier wonen. Om welkom te heten en het gemis van familie een beetje minder te maken. De Poolse bezoekers waren erg enthousiast over de dienst. Zoals de Poolse Patricia, die 3 weken in Nederland verblijft om met haar vrienden fruit te plukken. This is a great idea, amazing thing for us. I feel very welcome in here because people here is very happy and smile to us when we meet each other, for example, in the bike. Patricia heeft nog wel een advies voor de Zeeuwen die Poolse arbeiders welkom willen heten. Talk to us in English, for example. We talk in English a little and smile like now. It's very nice for us. We notice that. Volgend jaar is er opnieuw een mis voor plukkers uit Polen. Ruim 100 mensen verzamelden zich eind van de ochtend bij de bocht van Bad om het grootste ziekenhuisschip ter wereld te zien langsvaren. De Global Mercy is bijna klaar met haar reis van China, waar het gebouwd is, naar Antwerpen, waar het wordt ingericht als ziekenhuisschip. Scheepspotter Alexander Hoogstraten uit Kruiningen was er ook om dit schip vast te leggen. Er kwam net een beetje zon door, dus we konden hem met z'n allen mooi zien. En hij maakt hier altijd een mooie draai. Je ziet hem eerst natuurlijk van zijn stuurboordskant en dan komt hij recht op je af. En dan draait hij door naar bakboord en dan kan je leuke foto's maken. Dus dat is prima gelukt. Ja, ik heb hem. En dit is een van de foto's die Hoogstraten vanochtend heeft gemaakt van het schip. De doorkomst trok ook bijzondere belangstellenden naar de Westerschelde. Ellen Wilson uit Oostkapelle leerde haar man kennen aan boord van een ander Mercy-schip. We hebben samen 2 jaar gewerkt op de Mercy-ships, op de Afrika Mercy. Dus ja, de missie heeft nog steeds onze passie, dus we dachten we gaan even kijken. Op het schip komen 199 ziekenhuisbedden en 6 operatiekamers. Als dat allemaal af is, vaart het schip naar Afrika om hulp te bieden aan de armste landen op het continent. Het schip zien wat doorgaat met de missie waar de familie Wilson zich eerder voor in heeft gezet, ging hen niet in de koude kleren zitten. Ja, ontzettend mooi, omdat je weet dat dit schip tot de zegen gaat zijn voor heel veel mensen. Het is ook wel een beetje dezelfde vorm als de Afrika Mercy. Er is ook wel een stukje herinneringen van achter die raampjes. Kun je een beetje een beeld hebben van hoe het er van binnenuit ziet en wat het schip gaat doen. Dus ja, het raakte me wel. Het schip is inmiddels in de haven van Antwerpen aangekomen. Veilig Verkeer Nederland vraagt automobilisten en fietsers de komende weken meer op te letten. Dat doen ze met de campagne Onze scholen zijn weer begonnen. We willen daarmee de verkeersdeelnemers waarschuwen dat ze weer extra alert moeten zijn op de hogere verkeersintensiteit. We zien ook landelijk dat er meerdere slachtoffers op fietsen vallen tijdens de tijd dat de scholen weer begonnen zijn. De actie is gericht op automobilisten, maar vooral op de veiligheid van de schoolgaande jeugd. De middelbare scholieren en de basisschoolscholieren, de middelbare scholieren, daar is de aandacht net iets hoger, omdat zij eerstejaarsscholieren de route vaak voor het eerst zelfstandig afleggen en dus ook nog onzekerder in het verkeer staan. De basisschoolleerlingen hebben vaak nog een ouder iemand bij zich die op ze let, maar dan nog is het ook voor hun belangrijk dat er aandacht aan geschonken wordt. De volgende actie staat alweer op de rol. Wij hebben nog een aantal dode hoeklessen staan voor het voortgezet onderwijs en het basisonderwijs. En daarmee willen we de aandacht geven aan de gevaren rondom grotere voertuigen voor de kinderen op de fiets. De campagne Onze scholen zijn weer begonnen loopt nog een paar weken en komt volgend schooljaar gewoon weer terug. Absoluut, is de kracht van de herhaling. En voor het sportnieuws gaan we naar Jan-Jaap Corré.
De Zeeuwse voetbalclubs in de derde divisie wachten allebei nog altijd op de eerste overwinning van het seizoen. Goes verloor dit weekend in Sassenheim met 3-2 van Terlede. En Hoek gaf een zeker lijkende overwinning weg tegen Harkemaanse Boys. Na 85 minuten op het eigen sportpark De Noek stond Hoek nog met 2-0 voor. Maar onder meer deze goal van Arnoud Bentum zorgde voor 2-2 en voor boosheid bij Hoek. Als je 2-0 voor staat in de 70ste minuut moet je een wedstrijd doodmaken. Al scoor je niet, prima. Hou achterin gesloten. En, het is een kwestie van, ik lees overal 10% meer geven en al die onzin. Ik denk dat sommigen wel 50% meer moeten geven, geen 10, 50. Straks in Omroep Zeeland Sport veel meer over de derde divisie. Dan gaan we naar zaalvoetbal, want Groene Ster Vlissingen begon het seizoen in de eredivisie met een thuiswedstrijd tegen topclub FC Eindhoven. En dat werd een hele dikke nederlaag voor Groene Ster, 0-8. Onder meer door een aantal prachtige doelpunten van de bezoekers uit Brabant. Opvallende speler aan de kant van FC Eindhoven was Saïd Bouzambou, oudspeler van Groene Ster Vlissingen. En nu voor het eerst als tegenstander actief in de Baskensburg. En ook hij pikte nog een doelpuntje mee. En in Sluiskil werd vandaag begonnen aan een nieuw seizoen in de eredivisie 3 banden. Dallinga.com speelde thuis tegen Zundert. En ook van die wedstrijd zie je straks beelden in Omroep Zeeland Sport na het nieuws. Vandaag hadden we eerst te maken met vrij veel wolkenvelden, maar in de loop van de middag kwam de zon geregeld tevoorschijn en het bleef op de meeste plaatsen droog en dus was het een aardige zondag met temperaturen rond 20 graden. Op de weerkaart hebben we een laagdrukgebied boven Noorwegen en een opbouwend hoogdrukgebied boven Schotland. Vannacht hebben we rustig weer, weinig wind en opklaringen. Er zijn enkele mistbanken mogelijk en de minimumtemperaturen komen te liggen tussen 9 en 15 graden. En ook morgen blijft het droog. Het wordt dan vrij zonnig bij maximumtemperaturen van 20 of 21 graden. De dagen daarna is er kans op enkele regenbuien, misschien ook met een klap onweer op dinsdag en woensdag. Daarna komt de zon weer wat beter tevoorschijn. De temperaturen komen dinsdag te liggen rond 23 of 24 graden. Daarna wordt het ongeveer 20 of 21 graden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks dus nog het uitgebreidere sportnieuws in Omroep Zeeland Sport. En voor nu alvast een hele fijne avond.